Wist wat dit is? Ja, de oude hou in Ljouwert, dat wist. Maar wist wat het is? Een misleerde toer. Dat kerst je net loert opzissen vanzelfs. Want dan word ik gewoon meestal heel lil. Maar dit was een misleerde toer. Misleerde. Nou, net eens omdat er scheef stiert. Die oude hou die stiert er al heel lang. Op oude filmpjes komt ze hem altijd weer zien. En op oude schilderijen. Ek in de winter. En op schilderijen uit een tijd dat Ljouwert nog poatten hier. Op oude reclame voor tabak. Op een VVV-folder. En in 1664 wie er al een die het reclame maken voor boekjes met Frieske spreekwoorden. Daar stierde Oldehove Ekkel op. Zo oud is hij. Op deze kaart van Ljouwert uit 1560 in de Tour Ekkel tekenen, maar toen stierde er nog net zo lang. En dit is eens de eerste kaart van Ljouwert en omstreken. Sjost hem? Ljouwert is nog ouder. Het hiert doe nog net eens Ljouwert. Friesland zeggen doe ik heel oors uit. In de midden wie doe nog een grutte zee, de Middelzee. En heel vaak streemde die zee, als het wetter heeg kwam, oer het land eromheen. Doet dat net meer zo vaak badden, kwamen de meesten dicht bij de zee te wijen. Nog wel op hege stikken groen. Terpen. De eerste huizen van Ljouwert lijnen doe ik onder rane van de Middelzee. Ze stieren op een terpke dat ze Oldehove nemen. Later kwam er een eindje verderop nog een terpke, dat ek meesten wennen. Dat wie Nijehove. En nog een eindje verderop lei een terp die ze Hoek neemden. Die treie terpen waren heel iets grutter en kwamen haast on elkaar te lezen. Doet er dieken om de Middelzee kwam er ik een verbindingsdiek van Nijenhove naar Oldehove en op die diek ren ik nou. Het is een heel oud stukje Ljouwert. De grote Kerkstraat, de Grutte Tjerkenstraat. Zo waren Oldehove, Nijenhove en Hoek stadig in een grote stad, Ljouwert. Het was een centrum van handel en bestuur. In 1500 wie het hier al zo'n belangrijk plak dat er kwamen voorname mensen te wijen en die bouwden voorname huizen. Ljouwert was de haardstad van Friesland. Op Nijehove stie een kleester en een tjerke. Dat is nou de Jacobijner of Grutte Tjerke. Tro de Grutte Tjerkenstritten gaan we nou naar de Oldehove. Op oude kaarten sjost dat er bij de oude hou ek een tjerke stie. Kerst hier die giele stjen werd de morgen van die tjerke stien ha. Het wie de Sint-Vitus Tjerke. Op een oud stadszegel van Ljouwert kerst die tjerke nog sjen. Maar ze zeggen ik wel dat het die Oorentjerke van Nijehove is. Hier had dus een tjerkje staan. Bouwd op het oude hof. Hou, zijn ze ik wel. Een oude tuin. En daar komt ik die namen bij. Oude hou, Oldehove. Ze hebben vaak opgravingsdienen op het plak dat die tjerke staan had.
Ze vonden grote grafstenen van rijke families. Graafkelders. En wist nou misschien waarom ze dit plak nog wel Oldehoofster Tjerkhof nemen. Nog vaak waard er zocht naar oude resten van die Sint-Vituskerken. En als dat er hier een parkeerkelder komt, wat ze dan wel niet vinden. Want dan moet er nog dieper groeven worden. Jou het wordt heel iets belangrijker. En bij een belangrijke stad je hebt een grote kerken en vooral een hege toer. Die is van 4 wei oerl als Schenkest. Nou, in Grains hier ze als een toer bouwt, dus jou het kon net achterbloeien. Er moest een toer komen, heger als de toer van Grains en heger als de Dom in Utrecht. 120 meter heeg was er worden. Daar zit nog zoks. Maar goed, een hege toer moest er komen. Mij een kerken, maar eerst die toer, dat was belangrijk. In 1529 joegen het stadsbestuur en het kerkenvoogden van Oldenhoven opdracht om bouwmeester Jacob van Aken om die toer en die kerken te bouwen. Hij zou dan 8 storen op een dij verzinnen. En hij kreeg een huis voor 6 jaar, want zo lang zou die bouwd worden. En elk jaar kregen er een eerlijk nieuwe kleed. Een nieuwe jas. Jacob van Aken begon met zijn arbeiders aan het karwei. En hij kreeg later hulp van een orenbouwmaster, Cornelis Frederiks. De Airline Stad. Ik jaren de bekende loeren al in de vjetten. Het klinkklank van ijzer op steen, bikhammers. Het klonk mij als muziek in de eer. En ineens zeg ik het. Jusjes boppen het balvurk uit, mijn stijgers eromheen de stier. De Toer. Werkvolk hier zijn stenen omheeg, kupen kalk. Hier de bouwmeester van de oude hou. Jacob van Aken. Mij, Cornelis Frederiks van Vregen. Om hem mooi te helpen deze toer te bouwen. En ik heb er nog toe. Bouwmeester Jacob van Aken wil goed beginnen. Als er zo'n hege toer bouwd worden moest, dat wist er, dan moest hij op goede groen staan. Maar wie dat je was zo goed? Nou, hij is net. De Middelzee hier vlakbij west. Dat het weer eens nog weken zeeklaai. Daarom liet hij hier een diep gat graven en die vulden ze met huddekalk en zwieren stevige klaai. Maar wie dat goed genoeg en vooral wie dat wel diep genoeg? Bouwmeester Jacob van Aken toch de eis van net. Maar de bouwheren die vonden het wel goed zo. Het werd te duur. En ze moesten opzitten, die toer die moest er komen. Dit wie het van de onderneming. Het rookte de naar hout. En verspraad hoe tafels en skammels lijn alle hier uitrollen tekeningen. En voor het blaasvenster, op een werktafel, lijn alle graadbogen, postjes en papieren vol fine becifferingen. Dit zou dan wezen, Marten Knillis, zei Master van Aken. Aan de wand hong de tekening van het complete bouwwerk. Een basiliek van mitselwerk. Een pronkstuk. Dat krekt zo grut, of misschien nog wel heger, als al die oren naar het kerken van Grace en Orensteden wezen moest. Sam, kunstwerk scheppen. Sam, gebed in stingen del zetten. Je altijd een dream van mij wist.
We stieren op de steiger. Maar Master van Aken die zich zwargelijk. En zonder een wut te sissen, liet er een gewicht onder een koorde langs de Noordermoordelzakje. Ik zie naar onderen. Wat? Het leert hong hier onder slingerend in de ronde. Een heel eind van de morgen. Hoe kon het nou? Nou hast het jongen, Knellers. Nou hast het jongen. Zei Master Jacob doet bij waarom we je niet naar Bouwkeet. De toer verzakkelt door in je kant. Bij dagen wel meer dan een heel tomme. En het houdt net op. Het houdt net op. Rongeer ziet er onder de tekentafel. Ziekjend omwunnen. Een biechtling in een biechtstoel. Maar, Master Jacob, weten de heren van de bouw je waarvan? Vreeg ik op het lijst. Nee, jongen. Dat is de eerste. Ik dacht de eerste, het valt voor daar. Maar het giet maar terug, het giet maar terug. Daarom heb ik daar ik bij vregen. Twa weet er meer dan één. Uiteindelijk zullen we de boel heel nog afbreken moeten en opnieuw beginnen. Vies net? Deze trap, dat wie de grote boosdoener. Die trap die wie zwier en doet ze nog maar 10 meter de hichte inbouwt hier. Toen begon die toer op dit plak te verzakjen. Heren, ik is het nog wel sjen. En de veel te dik. Kist ik echt vielen dat het scheef is. Ik hier trots zetten matten in de tijd en jou net daar onder het geskriem onder de kasten, zei Master Jacob. Ach, wat witte zulke wetswiermen, zulke miggen, nou van bouwen. Ik ga me bepraten laten. Maar de zeeklaai van dit land, die weke groen, die is het nou zijn tal. En neemt nou wraak. De kosten. Ja. De kosten. 74, 74, 76, 77, 78, 79, 81, 82, 83, 84. Er zijn heel tijd meer mensen die de bouw van die hegetoer heel nog net zitten zeggen. Ljouwert had het eigen in de kop, zeiden ze. Of Ljouwert wil vooruit, ja, omheeg. Het Brussel van het noorden worden. Een onbierige grote toer bouwen en elke niet een kennen voor kromlizen. De boeren, de kleesters en nou ik nog de meesten van de stad. De potvertadders liek je de baas. Ljouwert had toch al net zo lokkig met zijn toren west. Daar in de vjette stiet de Bonifatius-toer. Sjom maar eens wat er in joggetje 76 in een volle stwarm badden. Dit wie de nieuwe toren van Ljouwert. Die stier zo scheef, die had ze maar afbrutsen. Dat waard vjesten te gevaarlijk. Dit oerwerk is letter in de orde hou kom. Ja, en de klok tikken ek terug voor bouwmaster Van Aken en Cornelis Frederiks. Dat is de moderne manier om een klok te leren. Maar zo dienen ze dat vanzelfs vroeger.
120, 121, 22, 23, 24, 127. Ja, die toren steer jocht, hè? Wie voor zelfs een soort geld nodig voor de bouw van de oude hou. Oerl uit Friesland wij kwamen giften of bijdragen en er waren ik steenboeten op lijn. Als iemand een boete kreeg voor een misdier of een lietse oertreding, dan was hij verplicht om stenen of hout, kalk of orenbouwmateriaal te leveren voor de oude hou. Steenboeten. ...128, 129, 130, 31, 132, 133, 134, 34, 36, 137, 138, 139, 140. De eerste jesbladen waren al door de stad. Doe we wat bad op de oude hou. Op een one-tijd was kocht de leermeester mij. Hij zegt er wiet van mijn neus. Hij wiesde naar de Westmoren. Het wie het begin van een score. Het wie duidelijk. De toer verzakken nog meer. En het waard winter in Ljouwert. En het werk aan de oude huis zou best stil is. Zou het eer wat worden. Oké. 183. Kerst 4 sjenjeren. Maar het is indenken dat die toer echt 120 meter heeg worden weer. Dat is het oude Ljouwert. Nou, we zullen zien hoe Skever stiert. Een shit leert. Beetje omheen. Het ging net goed met de toer. Zelfs de mitselders zeggen het net meer zitten. Ekkel omdat ze haar een leer net op tijd kregen. En op een dij kwam een van de bouwheren bij master Cornelis. Master, wij moeten eens praten, zei er. Ik wist het. Die toer die zou neergebouwd worden. De ramp van het verzakje wie net een keer. En het geld trekken op. Ik dacht aan Master van Aken. Zijn einddoel is goed west. Een dream in Stiendel te zetten. Geef. Opstripjend naar de hemel. Niet als alle grote kathedraalbouwers van Europa dat dingen hier. Maar wat hier ik alweer zijn? Wat bent de bestuurders nou van kunst? Dat ze ook nog van plan waren om een tjerke om die toer te bouwen, kerst nog zien om die stjen. Die hin zal samen metselen dat de stenen van de tjerke er makkelijk zien aankomen. Het ging net goed met master van Aken. Hij was slim ziek. Misschien wel van alle ellende die er mij die toer mij maken hier. En op een warme joen in maaien stoorder. Van chagrin zijn de meesten in Ljouwert. Om alles wat er mij die toer misgongen weer. Ja, triest zie het. Ja. En nou moest ik het karwaai aanmaatje. Het bouwen wie we begonnen. Maar wat badde dat jip in de groen?
Jip in de klaai van deze oude terp. Hield dit moest ik het bouwen bijstellen. Zakken het toe weer een beetje, bouwden wij weer wat terug erop. Eens wie die oude hout dus net scheef. Waarom? Wij wie ik met waan. Een nachtmerrie. In stingen. Tjen horen. Ik zou het voordraven wat romvoel. Nou, zo is Jen. Oké, daar hing het er. Even Jen. Zo'n 1,60 meter van de morgen ouw. Zo scheef stiet er. Zo'n er uit het leert, zo'n de bouwmaster zitten. En hij is net 120 meter heeg, maar 38 meter en 84 centimeter. Daarmee dat veske de verzels ik. De oude hou is een heeg gebouw. Jou mij een stoer, dan spring ik erover. Mijn werk in jou het weer dienen. De tour, dus zou neer opgebouwd worden. Doe ik aanreizigen, dwaalt mijn eigen nog 1 keer waarom naar de stad. En daar is hier. De tour. Mijn tour. Een aanknatte strampel in het stadsbeeld weer worden. Geen gebed in stingen. Zat Van Aken het bedoeld hier. Maar een vlok. Ik zeg nog eens scherper. Bob op de toer wie timmervalk aan het werk. Ze timmeren planken op de stompe boppenkant van de toer. Zo waat de toer van Bob het dicht maken. En zo, hier een Burman.